Ja, goedemiddag, avond, ochtend, nacht, wanneer je ook kijkt naar deze video. Mijn naam is GT5 LSPD Varamoor en vandaag zal ik jullie even heel kort inlichten over de gang van zaken met toch wel mijn kanaal. Er is verder niks aan de hand met mijn kanaal, maar wel met mij. Nee, dat zeg ik ook verkeerd. Er is niks met mij aan de hand, maar ik heb het gewoon druk. Zo druk dat als ik al tijd heb voor... Als ik al vrije tijd heb, dan hebben alsnog andere dingen prioriteit. Daarbij komt dat ik eigenlijk ook geen zin meer heb. Betekent dit nou het einde van mijn kanaal? Nee. Die tijd, komt die terug? Ja, maar wanneer? Dat is de vraag. Die zin, komt die terug? Ook. Maar wanneer? Is ook de vraag. Hoe komt er nou dat die tijd bijvoorbeeld er bijna niet meer is? Nou, dat is heel simpel. Ik kan je nu precies vertellen hoe mijn, mijn weken eruit zien. Dat is gewoon werken. Vroeg opstaan om 5:30. Ik vind dat vroeg. Werken van 7 tot 4. 4:30 ben ik thuis. Dan heb ik ook eigenlijk echt geen zin in iets anders dan op de bank liggen en even te Netflixen. Dan is het avondeten alweer klaar. En dan heb ik eindelijk zin om te gamen. Maar dan doe ik graag ook even een potje roleplay. Met bekende vrienden, zal ik ze maar even noemen. Bij de roleplay reality. Dat kan ik wel elke keer opnemen. Maar dat, ja, dat is nog meer. Dat neemt nog meer tijd in beslag. Niet het opnemen, maar het bewerken. Want dan krijg je weer dat mensen niet in beeld willen. Tot de melding weer fout gaat. Tot mensen weer dingen zeggen die er eigenlijk echt niet in kunnen. Noem maar op. Dus dat is ook geen optie. En dan... kan ik je al wel zeggen, dan is het al snel 9:30 tot ik een leuk potje heb gespeeld. En om 9:30 wil ik ook wel langzaam mijn bed in gaan liggen. Ik kreeg een poke op Teamspeak. Want ik moet de volgende ochtend weer om 5:30 op het weekend. Dat staat voor mij vooral een teken van sporten. En dan is het maar net afhankelijk waar ik ben in het weekend. Of ik ook nog tijd heb om een video op te nemen. En noem ze maar op. En zo ziet elke week er een beetje uit. En die zin, hoe gaat die nou weg? Dat komt omdat eigenlijk de game toch wel vaak crasht. LSPDFR gaat wel redelijk goed. Maar als je nou wilt opnemen met de ambu of met de brandweer. Die mod die crasht zo vaak dat je gewoon 20 verschillende stukjes hebt qua opnames. Die ik weer allemaal aan elkaar moet plakken en knippen. En dan ben je weer bijna bij een melding. En dan crasht je weer. En dan heb je dus helemaal niks aan die melding. Dus dan kun je weer opnieuw beginnen. En zo ben je gewoon 20 stukjes bezig om een video te krijgen van een kwartiertje. Ja, dat is het ook niet waard voor mij. Dus ik ga ook verder niet zielig doen ofzo. Ik ben ook niet zielig, maar ik wil gewoon even zeggen voor jullie, omdat jullie niet heel vaak meer een video zien. Ik beloofde altijd dat ik om de dag een video zou uploaden. Dan zeg ik altijd, ik zie jullie over 2 dagen bij een nieuwe video. Dit is een tijdje terug al veranderd naar, ik zie jullie over een paar aantal dagen bij een nieuwe video. Ik weet niet meer hoe ik het zei. Dus tot ik daar in ieder geval spelingen had, tot ik de ene dag over 2 dagen kon doen, de andere dag over 3 dagen, dan is over 5 dagen, noem maar op. Maar nu is het gewoon heel, heel weinig. En ja, nogmaals, dat komt wel weer terug, maar voorlopig even niet. Ik heb al wat video's klaarstaan, maar die moet ik ook wel gaan bewerken. En ook daar heb ik geen tijd en zin voor. Ik kan jullie wel zeggen dat het weekend in ieder geval 1 video online komt. Misschien zelfs ja, donderdag, ik weet het niet precies. In het weekend, ik heb in ieder geval eentje gerenderd en die kan ik gaan uploaden. Maar wanneer dat is, dat weet ik ook nog niet. Ik dacht, ik neem dit in ieder geval even op, dan een update voor jullie. Hoe het allemaal nu gaat zijn in de komende tijd. En dan zijn jullie daar waarschijnlijk dus nu bij deze van op de hoogte. Mochten er vragen zijn in de comments, ja, stel ze gerust. Maar de meeste vragen zijn een beetje, ja... Die kan misschien helemaal niet beantwoorden. Wanneer kom je dan weer terug en hoe dit, dat, dus. Ik zie het allemaal wel. Jullie zien het wel. Ja, nou, ik blijf er toch bij. Tot over een paar dagen bij een nieuwe video. Tot dan. Doei.